Sup guys, wat was de repo hier zo? First, excuse dat ik hier gisteren een beetje langer kon blijven. We zitten travel uit in Noord-Kaap, uit strijd naar Ottery toe. So, ik was heel erg moe na die event. Ik kon eens lekker bladskut met die mannen in socialize en interacten. En net networking, maar naast bij van die mannen met wie ik ons kon gezels. Als gevolg van dat ik gedrukt en toen ik klaar, toen kan ik reageren meer en ik kon niet. Dus kom ik maar terug, hij is toegekomen. Maar hopelijk in de toekomst, als we sparen weer krijgen, kan ons klas in gezels, man. But ik was truly grateful voor die opportunity conflict. Ik heb mezelf gehad, het geniet. Het was nice. Die atmosfeer en die plekken is insane. En ook net die build-up tot en met die dag van in ben. Nou, jullie gaan nog als recht, jullie pad het in. Het was cool, props voor CJ Langenhoven. Ik heb gemensen in een post, hij was nou veel massieve bekgevecht. Hij was, joh. Als we allemaal wat gebettelen, het strijd gegaan voor die gorrelgat. Voor die slag A. En niet één van ons het teruggehouden. En ik persoonlijk, ik was Messi. Ik kon bijna beter gedaan. Maar omdat het mijn eerste keer is, heb ik spatie of plekjes om op te lenen. You know, want er zoveel dingen wat ze in consideration moet vatten. En reden waar conflict, battle rap is niemand zijn speelmaat. Mensen moeten denken dat ik nou aan die event, aan die league kom praten zoals ze het in maak, zoals ze het. Die amount of pressure wat ik op mij gehad heb, was intens. Het was erg insane. Als reactie op een makkelijke bezigheid. Als je vindt dat het moet niet komen. En die mooie, ik zei voor hem, en ik heb voor dingen ook gezegd voor CJ, die is actually, better rap is die actual gentleman sport. Ons kan zulke goed kwijt, klommen snaaks zo goed kwijt raken. En ons kan diep graven en goed uithalen uit mensen zijn geschiedenis en het goed uit. Als we een gesprek houden met dit, of als we strijd, dan zal ik probably kom voor jou. Maar omdat het een battle rap format gedaan wordt, er is zoveel respect in het. So what happens in Vegas stays in Vegas. Dus we komen allemaal net zo tijd, is nog altijd na die tijd. En hij is zo mooi. Nadat ik jou nou zo lelijk beledigd heb en goed is, kan ons nog altijd zelf een beetje drinken en een pijpje blazen of whatever the case may be. So battle rap is de actual gentleman sport. En ik love die culture. Als baie mooi. Ik appreciate dat ik net deel kon maken van het. Ik weet niet van wie ga ik niks krijgen. Ik heb met hem gepraat. Ik zal met dingen zoeken tax, wat zijn naam? Capital L. Hij zal ook nice zijn. Maar ik weet niet of het nou gauw kan gebeuren als gevolg van die gefilmerij. Die kicks zijn niet goed. Het gaat me ver weggooien. Als ik een battle accept, dan zet ik met alles in het. Ik ga niet half-hearted, ik ga niet half-pad komen en wat. Laat weet je nope, ik stel je belang in. Als was ik battles daar. Hij zegt disrespect voor die culture, dat is disrespect voor die fans, die events organizers en allemaal wat deel maken van conflict. So, ik ga niet zeggen set it up en dan weet ik persoonlijk ik is die regie. So, en ik wil ook weer het moet op uitdruk, moet op mij wezen. So, als JB of gewoon voor mij zeggen, kijk je, zij en die man, ik is keen voor het. Ja, maar nou gauw, ik zoek je weer uitdruk, want ik heb amper mijn onderbroek nat gemaakt door de event was. Vrede en liefde, Mufasa.